Nou, het voorgerecht het daar. Zet vast eventjes de bakjes open. Pakken we de tataar er voorzichtig uit. Kunnen we het dekseltje van de tataar kunnen we eraf halen. En eigenlijk is dat het bakje. Omdat we de tataar op de deksel hebben gelegd. Zodat we die vast een gedeelte voor u konden maken. Dus ja, het is voorzichtig openmaken. Want eigenlijk is het bakje de deksel die de tataar beschermt. Nou, dus pakken we met een palet. Als u geen palet thuis heeft, kan dit ook met een kaasschaaf of een mesje. Dus zetten we op bord. Pakken we de mayonaise van Sriracha. Halen we het puntje er eventjes af. Zetten we een paar dopjes. Hij is niet heel pittig, dus ik kan lekker wat op. Ik vind het zelf wel lekker als de taart een beetje vettigheid meekrijgt. Waardoor hij wat soepeler te eten is. Nou, hierop strooien we nog wat krokantjes van brood. En doen nog wat takjes groen op. En dan is de eerste gang klaar. Voordat u de tataar gaat eten, kunt u het best vast wat voorbereiden voor de volgende gang. Heeft u het viergangenmenu, dan de soep. Dan kunt u de soep al eventjes in de pan doen, deze rustig opzetten, zodat die vast warm kan worden. Heeft u het driegangenmenu, dan zou u vast de aubergine, de crème en de chocade met jus vast eventjes in de pan water kunnen doen. Zet de pan wel uit, zodat het warm kan worden, maar niet dat de zakken kapot kunnen koken. Nou, geniet eerst van het voorgerecht. Steek de taart, sriracha mayonaise